Hallo, hallo. Goedenavond. Ik denk iedereen is in Nederland. Ligt lekker op bed met de laptop op schoot en we gaan samen in Gods woord bestuderen. Of niet? Pali? Sí. Ja, ben je klaar? No, no está claro. De nombre de Dios. Oké. Nou, zal ik maar zeggen, lekker liggen. Focus. We gaan eerst even beginnen met een gebed. En om in onze studie van vandaag te beginnen. Ok, está bem essa? Tada Deus, ao etar minha irmã, Senhor, nós pedimos guiança de estúdio aqui. Tada Deus, você, Senhor, é com importante história de boa igreja, tá? É book de revelação e profecia. De tada Deus, ajuda nós para estudar a palavra aqui. Para o Espírito Santo, bem, Senhor, ajuda nós a compreender o que a hora que vi, e assim porta compreender para nós aplicar em nossa vida diário. Queda com cada pessoa que está escutando nós, bem, se nós estamos escutando fora de distância, tentando Holanda, qual parte do mundo, permite, Senhor, que a mensagem possa chegar no coração e preparar o Senhor para o pronto pedido. Queda com nós resto da tarde aqui, à noite, na oração, em nome de Jesus Cristo, nosso Senhor. Amen. Nou, ik weet niet of jullie nog kunnen herinneren. We hebben gisteren, vorige week, zijn we begonnen. Nou, die past naar hè? Met de gemeente Sardis. En er was een hele bijzondere boodschap van Johannes aan de gemeente Sardis. Ik zal het even de beginstukken lezen. En schrijf aan de engel der gemeente te Sardis. Dit zegt hij, die de 7 geesten Gods en de 7 sterren heeft. Ik weet uw werken, dat gij de naam hebt, dat gij leeft, maar gij zijt dood. Wees wakker en versterk het overige, dat dreigde te sterven, want ik heb geen van uw werken vol bevonden voor mijn God. Nou, Fali, we hebben gezien in de tijdperk van de gemeente Sardis waren de protestanten bezig. Klopt dat? Ja. Oké. De protestanten, je hebt ons ook geleerd, we hebben ook gezien volgens de geschiedenis, dat ze zelf hebben verspreid in Europa en in Amerika. Oké. En ze hadden zo'n sterke leer, dat het eigenlijk tot de dag van vandaag is verspreid rond de wereld. Ja? Ze hadden ook 39 punten gelegd als een soort basis voor waarin ze geloven. En je hebt ons ook geleerd dat de protestanten waren een groepering mensen. Het was geen geloofovertuiging, maar het was meer een soort revolutie. Ik weet niet hoe ik het moet noemen, maar het was een groepering mensen die zijn opgestaan tegen de katholieke kerk. Want ze hebben van God door de Heilige Geest een aanwijzing gekregen van er klopt iets niet wat de katholieke kerk ons leren. Dus er waren bepaalde punten die ze een diepere inzicht hebben gekregen van dit en dit en dit moet het zijn. Weet je nog? Oké, was heel erg bijzonder. Als je het niet hebt gezien en je had geen tijd om ons te volgen, kijk even terug in het video van vorige week. En zodat je ook even bij kan blijven van waar hebben we het eigenlijk over. Ja. Nou, je had het ook even heel bijzonder, want daar waren we geëindigd over 2 groepen. Nou, ik heb een vraag. We hebben gezien, er zijn heel veel leerstellingen binnengekomen, valse leerstellingen, rare leerstellingen in de gemeentes God. En tot de dag van vandaag zie je ook heel veel geloofovertuigingen met verschillende soorten leerstellingen. Van dan denk van ja, oké, wie zegt nou de waarheid? Wat is het? Want ze gebruiken allemaal de Bijbel. Juist. En toen zei je ook iets heel bijzonders van God ziet 2 groepen. Nou, er zijn er heel veel groepen op aarde, maar God ziet alleen maar 2 groepen. Nou, dan vraag ik mezelf af, dan weet ik ook dat God toont alles voor zijn mensen, voor zijn kinderen die echt hem willen zoeken
en volgen. Nou, denk je van God heeft zeker wat achtergelaten in zijn woord. Wat de kenmerken zijn van deze twee groepen. Zodat je weet, oké, in welke groep behoren we. Of welke groep kan je kiezen. Want als God twee groepen ziet, wij moeten op een gegeven moment ook twee groepen gaan zien. Zodat we makkelijk kunnen kiezen van oké, in welke groep wil ik zijn. Wat zijn de kenmerken? Bestaat zoiets? Waar kunnen we dat vinden? Wat kan je ons hierover vertellen? É uma pergunta hopi relevante, interessante. Sombra, esta verdade. Ah, mas tem que traduzir, mami. Oh ja. Ja, dat is best wel een bijzondere vraag. Sim. En wat zei je? Sim, então agora, de maneira minhas bisa, que Deus sempre te mostra nos é caminho. God leert ons altijd de weg. Dus é bisa é por palavra tá luz para mim caminho, não, lampi para mim. Minha luz para mim caminho. Ja, je woord is een lamp voor mijn voeten en een licht voor mijn pad. Sim, amen. É palavra de Deus tenta guiar nos em é verdade completa e absoluto. Oké, de woord van God stuur je uiteindelijk naar de werkelijke waarheid. Tudo o que é necessário para render para salvação, Deus sabe dentro sua palavra. Alles wat de mens moet weten, volgens Gods woord, staat het in de Bijbel. Juist. Ja. Para salvação. Necessário para salvação. Voor je eigen redding. Juist. Que men é assunto de dois grupos não aqui, tá hopi relevante, hopi importante, tá para Deus alaga base para atrás para nós por reconhecer seu grupo. Deze twee groepen is eigenlijk heel erg relevant, heel erg belangrijk. En daarom heeft God een basis achtergelaten om dit te kunnen herkennen. Juist. Klopt dat? Dat klopt. Mas somos agora bom. Lucha, esse aí, obviamente, nós perde é totale plaatje, né, bisa vista. We verliezen heel gauw het totale plaatje. So, lucha, nota, Adventista contra Jehovah. Oké, het gevecht is niet tegen een Adventist tegen Jehovah getuigen. Pentecostal contra outro whatever religião. Pentecosten tegenover een evangeliste bijvoorbeeld. Lucha, não é lucha de religião. Het is geen religieuze oorlog. Also, batalha está entre Cristo e Satanás. Het oorlog is eigenlijk tussen het gevecht, dus tussen Jezus en de Satan. Tapecei, nós começar a separar bisa dois grupos não. Daarom zijn we begonnen dat het zijn er twee groepen. Also, essa é a realidade En da dat is Cristo de e Satanás. werkelijkheid, omdat je hebt Jezus en je hebt de duivel. Batalha Cristo com su pueblo, la medicina. Je ziet Jezus met zijn volk en de duivel met zijn volk. Juist. Estão a seguir Jesus. Maneira é bisa. Degene die Jezus volgen, hoe hij het zegt. Automaticamente eu poder obedecer Jesus, poder cair de lado de inimigo para Satanás. Automatisch, wanneer je dan Jezus ongehoorzaam kiest te zijn, Juist. kies je dan voor de duivel. Juist. Que mente Satan te luta conosco em riba mundo. Dat is eigenlijk de strijd. Oh, oké. Dus de strijd is tussen gehoorzamen. Sim. Se eu vai em Gênesis, contra coisa começar. Als je kijkt in Genesis hoe alles is begonnen. Bota mira, ora picar wordt introduzir a dentro do mundo. Als je ziet wanneer de zonde in de wereld is binnengekomen. Bota mira, door die desobediência, nós adrena de condição de picar. Zie je dat het eigenlijk door ongehoorzaamheid zijn we eigenlijk nu in een zondige bestand beland. Ja. Agora, para nós por cair in plan de redenção que Deus preparar para nós. Om eigenlijk nu in de reddingplan te lopen, te wandelen. Het requer obediência back naar een palavra de Deus. Eist God van ons, of wordt het van ons te zien, zodat we eigenlijk Gods woord weer opnieuw gehoorzamen om eigenlijk in de reddingplan te kunnen vallen. Correcto. Que mesmo? Desobediência. Aí vai nós. Perdição. Dus ongehoorzaam heeft ons naar de, perdition. Perdition Ja. Het zonde gebracht. Eigenlijk, Para nós ter salvação, nós temos que obedecer Deus back para salvação. En om God weer om leven te krijgen, moeten we weer Gods woord gehoorzamen. Dat pensei, dois grupos não, Deus precisa distinguir, laga com ponto não para reconhecer não.
Daarom heeft God bepaalde punten achtergelaten om deze twee groepen te herkennen. Dus die punten bestaan. Sim, Dus je kan het je kunt het zien. juist. Me quer Ok. começar lá nos bij de Isaías, capítulo 8, versículo 20. Isaías, Jesaja in het Nederlands. Ik lees vanuit de NBG 51 vers vertaling. que nós vamos começar vai na base caminho de Deus abuta para nós evaluar e ponto aqui. Jesaja hoeveel? 8, Mhm, versículo 20. 20. Oké. Me não quer den slide door que tá agora me tá wake. Mhm. Esta bisa vai na lei e na testemunho. Se não tá papia conforme a palavra aqui, tá para sobra, não tem luz de não. Aha. Jesaja 20, Jesaja 8 vers 20 zegt. Tot de wet en tot de getuigenis. Voor wie niet spreekt naar dit woord, is er geen dageraad. Juist. Que me mira com Deus neutralize, com Deus abuta. É base, vai na lei e é testemunho. Ga naar het wet en het getuigenis. Se não tá papia conforme essa aqui, Als dit niet spreekt volgens het woord, não tem luz de não. Loud and clear. is er geen dageraad. Juist. Que é bom mirar com Deus começa a estabelecer, pero nós trabalhamos mesmo aqui, stap a stap, para nós aqui que men é lei e testemunho aqui, para nós compreender agora é base que nós temos que evaluar e work e distinguir grupo não for de outro. Nou, we gaan nu even kijken naar deze twee groepen. Want als je dan de wet en de getuigenissen, die horen samen. Als, je niet, als de ene geloofovertuiger niet spreekt volgens deze twee, dan behoor je niet eigenlijk tot het volk van God. Sim, que men passou, Deus estava tendo preocupação se eu work em Mateus 24. Als je in Matthäus 24 ziet, Wat mira, ora é apóstolo discípulo andava da junto com Jesus. weet je nog wanneer de discipelen samen met Jezus waren? Não estava tinha pergunta com nós Jesus. Was een vraag dat ze Jezus hebben gevraagd. Não tá que para Jesus dar algum sinal para lançar que tempo é costando que Jesus está para suceder. Ja, ze wilden graag weten in welke tijd zouden de dingen gebeuren dat Jezus over had. E não tá para que aqui tempo é fim de tempo mundo da En começar. ze wilden graag weten wanneer zou het eind van de wereld komen. Wat mira que Jesus disse não, mira para não ganhar bolso. En toen zei Jezus tegen hun, kijk, zie dat ze jou niet voorliegen. Imaginabo, não é para Jesus tocante de sinal para fim de tempo, etc. Kijk, ze hebben Jezus gevraagd over signalen van de eindtijd. É promê, coisa que Jesus disse não, mira para não ganhar bolso. De eerste antwoord dat Jezus hun gaf is, zie, kijk dat ze jullie niet voorliegen. Sombra Jesus estava a saco, agora bom Jesus, não tá com surpresa. Ja, we weten, niks is krijgt God van de verrassing. Que men Jesus estava a saco, ela vai for adelantar den futuro, e mira quanto engano também tomou lugar den é tempo de fim. Nou, Jezus weet al aan het einde hoeveel leugens zullen komen in de eindtijd. E Voor de agora eindtijd. bom, nós está o diabo tá tata de mentiras aqui En tá. we weten dat de duivel is de leugenachtige vader. Que men mesmo coisa que ela hace den Hof de Eden, transformar su mes de colebra. Hetzelfde wat hij heeft gedaan door zich eigenlijk te vermommen in een slang. E a logra ganha nos promê pariente não. En ons eerste afgeslacht, Aham, voorgelogen. Juist. Agora bom, ela ganha Adam que estava perfeito criar sem rasgo de picar. Adam en Eva was eigenlijk perfect, zonder één onperfectie. Pero para o mira com astuta é de inimigo que tá diabo tá. En zo zie je weer hoe listig deze vijand is. Que ela logra toch de ganha não e ela não desobedecer Deus sua palavra. En hij heeft het toch voor elkaar gekregen om God te gehoorzamen. Usando a palavra de Om Deus. God te ongehoorzamen. Juist. Usando a mesma palavra de Deus, Gebruik hetzelfde woord van God. quitando em contexto, apresentar Eva e coisa, imitar verdade. Uit de context gehaald. En Eva de waarheid
half en half presenteren. Hoe heeft hij dat gedaan, Rafali? Sim, se eu vou ingeniero mira, ela bisa, Eva, Deus avisa que se você come forte é palo de conhecimento, bom e malo, você lo muri. Pero a mim também se você lo não muri. Dus hij zei tegen Eva, als je van de boom van goed en kwaad, toch? Juist. Goed en kwaad eet, dan zal je sterven. Maar ik zeg tegen jullie, je zal niet sterven. Juist. Klopt dat? Sim, que men para mira, que ela assim, ela buta Eva Twijfel. duda den lo que Deus avise. Dus hij heeft Eva eigenlijk laten twijfelen. Correcto. Que men, wat een mesmo método inimigo que tu usa te hasta dia jab. En cambio, Eigenlijk het is dezelfde methode dat de vijand gebruikt. Hij is niet veranderd. mentira, Leugen, mesclar com verdade, samengevoegd met de waarheid. pak nós com ela, nós vai lá com nós deal com ele. Hij brengt het voor je en kijk maar wat je ermee doet. Você por lá, Adam com Eva, of Eva perfeitamente criada cai, Als hij eigenlijk Adam en Eva een human, perfect criada. ja, perfect gemaakte van God, Aqui tá para laten mim Cuba. vallen. Nou, Aqui tá para mim Cuba, tá cair acaba. wij zijn al gevallen, dus het maakt niet uit. Que man, tá Cristo de único que pode nos para firme contra o inimigo aqui. En eigenlijk, Jezus is de enige die ons eigenlijk staande Tá pensei, Deus em kan seu amor, houden tegen deze vijand. a lá carta de amor aqui atrás para nós. Daarom heeft Jezus Passou in zijn liefde zijn woord achtergelaten. para nós estudiar sua palavra e bem conhecimento de sua vontade. Daarom moeten we Gods woord lezen en bestuderen om kennis te krijgen van de waarheid, Gods wil. E não é isso, pero ela é Espírito Santo também traz, agora En dat niet alleen, hij heeft ook de Heilige Geest achtergelaten toen hij werd opgenomen in Het de Espírito hemel. Santo é um que nos convencer nós de é verdade e o juízo. Het Heilige Geest maakt we bewust van van de oordelen, Correto, é verdade. van het waarheid en het oordeel. Que men, para o mira, o Espírito Santo tem que ajudar nós compreender a Escritura Santo aqui. Dus eigenlijk de Heilige Geest moet ons helpen dit Gods woord, de schriften, begrijpen. Que men, Dus eigenlijk zonder de Heilige Geest zou je de Bijbel niet kunnen begrijpen. correto. Agora, para o mira, não, com eigenlijk Deus faz tudo coisa. Ela escreve a palavra, ela manda é maestro Espírito Santo para mesmo nós compreender o que agora escreve. Que mais nós quer de Deus? Ja, maar dan vraag ik dan aan Vali, waarom zijn er zoveel geloofovertuigenden? Ze zeggen dat ze allemaal onder de leiding van de Heilige Geest de Bijbel lezen. Boa pergunta, mas nós temos esse agora 8:20, vai na lei e é testemunho. Oké, dus ga naar de wet en de getuigenis. Wat wil je daarmee zeggen? Ok, agora lá nós podemos dizer vai na lei e testemunho, isso vai mais for de começamento. Oké. Porque nós sabia, nós começamos a mencionar Caim com Abel, que nós usa esse como exemplo para nós ver a característica de tipo de gente que tem no nosso mundo. Oké, we hebben gezegd dat we gaan even terug naar het begin. En we gaan even kijken naar het leven van Cain en Abel. Want Cain en Abel symboliseren de karaktereigenschappen van deze twee groepen. Juist. Klopt het? Sim, que men, nós também é falar rato, We gaan Van even ons evalueren. Waar gaan we naartoe? nós também a história de Caim com Abel já está conhecida, mas nós também vai dentro nós tudo conhecemos aqui que sucede, que men Caim Deus a pedi para ora não é assim, para pecar 30 Wanneer de zon in de wereld is binnengetreden, a começar o plano de redenção, o plano de salvação, is het reddenplan begonnen. o plano de redenção está execuído, o sangue me se vai derramar para perdão de pecar. De reddenplan is eigenlijk dat een bloed moet worden gegoten om van je vergeven te krijgen van je zonde. E tapecei no momento que não será entre as ofrenda e sacrifício a Deus, me será a derramar sangue de lamchi que está representar Jesus que vai vir no futuro. Daarom, wanneer ze eigenlijk een offer deden, moet symboliseren het bloed van de lam
symboliseert Jezus die in de toekomst zal komen, toch? Om eigenlijk te sterven voor onze zonde. Correcto. Ah. Esse boac de Romano nang 9:22. Oh. Eta bisa. Romano 9:22. Oké, Romeinen. Eta bisa, e segundo lei, casi turcos ta worden purificar com sangue e sem derramamento de sangue não tem perdão. Hebreu na 9:22. Hebreu of Romeinen? Que é isso? Romano. Hebreu 9:22. Ga je weer. Hebreu. Quem pode mirar claramente que não, Deus está mostrando nós que o sem derramamento de sangue não tem perdão. Oké. Laat me kijken. In het Nederlands, wat zegt hij? En nagenoeg alles wordt volgens de wet met bloed gereinigd. En zonder bloedstorting geschiet er geen vergevenis. Oh, maar het staat luid en clear. Juist. Quem tá pensei, lo que Cain hace, so Cain ora wa que quando ele estava pero não, pero Cain a coisa minho costan que tava tem dentro kunuku. Tem minho costan ela dona Deus. Maar het staat luid en clear. Ja, sorry. Nog een keer, Fadi. Que men Cain lo que ela hace, etapa tá como misa, lo que eu abisa hoje. Pero nada. Que men lo que me avisa que men Cain eigenlijk mister. Waarom Kita mau fokus. Sorry. Sim. Que men We gaan Cain, het over coisa het Cain gieten van hace bloed. eigenlijk. Cain a coe minha coisa nesse kunuku, pero etapa tá sa, com sinceramento de sangue, não tem por onde picar. Ah, dus Kain heeft eigenlijk de beste van zijn tuin geofferd, maar hij wist dat eigenlijk zonder een offering van een dier geen vergevenis van zijn zonde zou krijgen. En toch heeft hij eigenlijk, waarom? Sim, é de atitude, se não era uns que chega, vamos mirar tipo de atitude que tem, que estava tendo Cain com Abel e que está repetir, den nós que está vivendo mundo awe, de representar é dois grupos não. Ah, maar hij was de tuinman en Juist. Abel was de schapenherder. Juist. Dus toch eigenlijk logisch van als je de tuinman bent, je neemt toch van je beste van je tuin en dat geef je dan aan God, toch? Dat is. Sim, pero maneira subir o de hebreu não acaba, que men é lo que é sacrifício que não será assim a Deus, estava a representar lá no sua que texto mensura, lá no sua hebreu não diz versículo 4, vamos ver aqui não, que Deus está dizendo nós. Ok. Então, para meio de fé, Abel a oferecer a Deus milhão sacrifício com Cain, dor de qual ela obtém o testemunho que estava justo. Ora Deus a dona testemunho de seu regalo não, e para meio de fé ainda está papia, aunque está morto. Door het geloof heeft Abel God een betere offer gebracht dan Kain. Hierdoor werd van hem getuigd dat hij rechtvaardig was. Daar God getuige gaf aan zijn gaven en hierdoor spreekt hij nog nadat hij gestorven is. Dus de tekst zegt het al, dat door het geloof heeft Abel de goede, betere offer gebracht dan Kain. Para meio de fé, correto? Ja. Fé denk ik, a pessoa vai também ofrenda guarda oferecer, pero também vai mais profundo que nós está disso ofrenda. Dus je ziet het offer dat Abel heeft gegeven, Juist. gaat dieper dan alleen maar eigenlijk een offer. Dus dat is que para meio de fé, Abel Dus door oferecer. geloof heeft Abel Fé, het. fé den Kiko. Ja, geloof in wat? Que maior lá no suado em Gênesis 3:5. Para nós compreender, tá fé den Kiko, Abel a erse eigenlijk Cain também tá lá supposto de assim. Oké. Para erse fé den plan de redenção aqui. O Kiko tá den fé de Kiko não a será obedecer. É da bisa. E lo me pone enemistad entre vos e minha e sus e minha. Elo hereda boca cabeça e Abel hereda su hieltje de pia. En ik zal vijandschap zetten tussen u en de vrouw.
en tussen uw zaad en haar zaad. Dit zal u de kop vermorzelen en gij zult de hiel vermorzelen. Waar heeft u het over hier, Fali? Net ik moet trouwen, ook om een parte aqui. Vertel. Was dat, Tom, ik akinano. Deus eigenlijk doen onze esperança para bom. Ora Adam que va faia, no? Was dat com condition aí. Dus wanneer Adam even zijn gefaal en gezondig eigenlijk, ze voelen zich zo slecht. Nunca na experiência mira bladje cai. Nooit hebben ze eigenlijk beleefd een blad uit de boom vallen. Nunca na experiência bestia muri. Nooit hebben ze eigenlijk een dier zien sterven. Nunca na experiência medo. Nooit hebben ze eigenlijk angst. Pa promebia na mistura experiência e gevoel nai. Voor de eerste keer kregen alles woef. Sim, de culpabilidade. No, tem mulher acaba do nome. No, te colebro acaba tra. Nee, dat is die vrouw. Dit is de school van die vrouw dat je me hebt gegeven. Que nee, nunca, dat was de school van die slang. Juist. Que men nunca prome. No a experiência e coisa não é. Nooit eerder hebben ze zulke gevoelens beleefd. Que é para coisa que dava um grande fracasso, chasco, lá dus dit was voor hun een grote schaamte. Pero ja. Deus tem seu amor, apesar que ela saca na pessoa é consequência, Deus não pode quitar. Pero ela dona esperança sim, com lo baita. Dus eigenlijk de toestanden ze zijn verkeerd, kon God dat niet wegnemen. Juist. Maar God heeft hun wel hoop gegeven hoe het later zou weer kunnen Correcto. worden. Que a veces denk lo que nós lees agora, denk Gênesis 3:5. Dus in Genesis 3:15 wat we hebben net gelezen. Tá promessa que Deus faz, não na Adam só, para toda geração que está seguir no futuro. Was een belofte dat God niet alleen aan Adam heeft gegeven, maar aan iedereen voor in de toekomst. Então ele me põe enemistad entre Abo e Emoe. En ik zal vijandschap zetten tussen u en de vrouw. En wie is de vrouw? En wie is u? Sí, que me dirigiendo directamente na culebra, pero é culebra não tá, é culebra não sempre bestia. Dus hier spreekt God eigenlijk tegen tussen de duivel. Juist, que me culebra representa diabo, diabo a transformar somente em culebra. Oké. Dus hier spreekt God direct tegen de duivel, want die heeft zichzelf vermomd in de slang. Juist. Dat hij de vijandschap zal zetten tussen hij en de vrouw. Juist. En wie is de vrouw? Correcto. Maneira nós estudiamos anteriormente, moeda em profecia significa religião, pueblo de Deus. Aha, en hoe hebben zoals we eerdere studies hebben voorgebracht, dat de vrouw symboliseert in Gods woord de volk van God. Pauaque den Of een kerk of een... Juist. Pauaque den e tekst não sei qual é Oséias 2:19, Oséias 20. 2:19. Aha. 2 Coríntios 2. 2 Corinthians 11:2. Ezequiel 23:4. Ezequiel 23:4. E Juan 10:2-5. En Johannes 12:15. Que é bom mira, é comparação Deus está comparar emoe com religião. Dus God vergelijkt de vrouw met een religie. Que me ora visa, lo impone enemistad entre Abo, que me dirige en colebra na diablo. Dus als de tekst hier zegt, ik zet de vijandschap tussen jou en de vrouw, dus het is tussen de duivel en de Gods volk. Correcto. En mira, Dios ha separado dos grupos. Dus God heeft ze al twee groepen daar. Que me ande visa entre vos y mía y sus y mía. En het zegt verder in de tekst, tussen uw zaad en haar zaad. Que me nos surta esse minha tá é descendiente, que me é ende que tá sigue, é não tá sigue. Ja, de nageslachten. Juist, nageslacht. Ja. Que é para o mire ore, botar em ore, as dois grupos apresentar claque dus entre vos y mía y sus y mía. Hier zie je al de twee groepen die zijn ontstaan. Jouw zaad en haar zaad. Que me te professor mencionar se ano passado, dois grupos não. Dois grupos não que tem de nos tempo awe. Daarom vorige week toen je zei van God ziet twee groepen. Dit zijn de twee groepen die tot de dag van vandaag kan je terugzien in de wereld. Que men Deus, of nobisa, é muito tem os descendentes, os nageslagen de Deus,
de vrouw en zijn nageslachten. Dus iedereen die neem ik aan, God wil gehoorzamen. Juist. En de duivel Kususi miena. met zijn nageslacht. Met Que zijn man? nageslacht. Há dois grupos representar. E ora, esta bisa, elo herida boca bes e abo lo herida su hilchi di pia. En u zal de kop vermosselen en gij zult het hiel vermosselen. Juist. Wie zal de kop vermosselen? Que mata mira De aqui vrouw na. neem ik aan, hè? No, aqui na mira, elo herida boca bes que me Jesus ne cruz de Calvário eigenlijk a machicar cabeça de ecolebra que representa diabel. Oh, dus aan het kruis heeft Jezus eigenlijk door te sterven, Juist. heeft hij die kop van de slang vermorzeld. Correcto. Wat eigenlijk de duivel Pastor, betekent. Juist. Ora machicar sla de mo cabeça tá mortal, que men Sim, algo de mais. duivel dood. Juist. Pero se é morre su hilchi pia, Overwinning. é morre. Então como né? Ah. Que men Jesus ora Jesus a bing de batera. Ela Dus é als wanneer rida. Jezus op de aarde is gekomen, heeft hij een wond gelopen. Juist. Agora na clave de cruz, bora Certo. buraco Ja. ben su man Ze na hebben clave. hem aan de kruis genageld. Que men ela é rida, que men Hij heeft diabo é een ride. wond menselijk opgelopen. Pero é rida mortal, tá Jesus do na ecolebra. Maar eigenlijk de dodelijke wond heeft Jezus hem gegeven. So Ja, libe het is cruz de geen wond. Calvário, só paga para nos salvação. Want op de kruis van de Calvary heeft Jezus eigenlijk voor onze redding betaald. Agora tá den qual grupo abo que pertence. Dus, in welke groep wil jij behoren? Nossa mira. Maar het kan toch niet moeilijk zijn? Maar toch lijkt het heel moeilijk tegenwoordig, hè? Sim, passou uma maneira de bisa, então moeilijk. Passou eigenlijk Sim. Deus aprovei turcos para nós. Ja. Pero é hecho tá maneira nós começa a bisa, é batalha entre Cristo e Satanás. Ja. Que men diabo lo hace todo por todo para quitar tur e gente não puede adorar Deus, dona Deus é serviço, maneira me acertar para não adorar e em vez de adorar Deus. Dus de duivel zal eigenlijk alles voor doen om de aanbidding weg te halen van God en aan hem toe te geven. Juist. Laat ons desbouwar a diferença sobre isso. Caim com Abel te representar dois tipos de gente. Dat is Kain en Abel representeren of stelt zich voor twee typen van mensen. Juist. Laat ons analisar para ons wak com que tipo de gente não tá bata. Ons Oké. wak, Laten we gaan kijken. outro na banda e outro para ons wak. Wat voor type mensen waren Kain en Abel? Laat ons wak promê Juan 3:2. Aha. John 2 sabe. Eto bisa, no maneira Caim, quem de tabata de é malvado e a mata seu irmão, e para que motivo ela mate? Para sombra sua obra não tabata malo, estando de seu irmão tabata justo. Com o que Deus está bisa. Tem promê Juan 3:2. In Johannes 3:12 zegt hij niet gelijk Kain. Hij was uit de boze en vermoordde. Heb ik het wel een goede? Sim. En waarom vermoordde hij? Zet erop. Ja? En waarom vermoordde hij hem? Omdat zijn werken boos waren en die van zijn broer rechtvaardig. Juist. Que é a diferença? Caim tabata malvado, a sombra sua obra não tabata malo. Isso é Deus Dus de Caim. Kain zijn werken waren slecht. Daarom heeft ook zijn broer Abel vermoord. Juist, Kijk, je ziet juist. al het slechte komen eruit. Correto. E mata Abel, passou Abel a ser algo malo. Hij heeft Abel niet gedood omdat Abel eigenlijk iets slechts heeft gedaan. Abel se hace coisas corretamente, mas Deus estava a requerir. Abel heeft het echt gedaan hoe God het heeft gewild. Pero envidia, que está com a sur que tem Abel te mata Abel. Aha. Maar, Sim. ja, gaan we doen. Lá nos fala ori Abel, que Deus disse Abel, Mateus 23:35. Oké, we gaan even kijken wat God van Abel zegt. É da bisa para por bem, riba bosso tur é sangue justo, cauaro drama riba mundo, for de sangue de Abel é justo, tena é sangue de Zacarias e homem de Baraquias, quem de bosso a mata entre templo e altar. Que é da bisa que não, for de sangue de Abel é justo, que é uma mira com Deus te considerar Abel. Oké. Mattheüs 23 vers 35. Opdat over u komen al het gerechtvaardige bloed dat vergoten werd op de aarde van het bloed van
Abel, de rechtvaardige, tot het bloed van Zacharias, de zoon van Berekia, die gij vermoord hebt tussen het tempelhuis en het altaar. Juist. Mira, rechtvaardige. Want die zegt, Abel tabata é justo. Cain tabata é malvado, maneira Deus sabia. Ja, Abel was eigenlijk de rechtvaardige en Cain was eigenlijk de slechte. Net als God woord heeft gezegd, hè? Wauw. Eigenlijk God zag de harten al. Sim, Abel wat erin leeft. Correcto. Ao pensei se eu é book de Judas, capítulo 1, versículo 11. Okay. Judas está aqui, não lembro. É Judas mesmo. Ja. Judas 1, 11. Aqui Deus está dizendo o seguinte: está dizendo, ai de não passou para não a seguir caminho de Caim e para ganhar na Corebai den erro de Balaam e a perecer den rebelião de Core. Que é para aqui não, Deus está advertindo nós que tem gente também seguir está e caminho de Caim. Oké, ik krijg de tekst niet. Oké. Maar ja, we gaan gewoon even door. Passou ai de não, Deus está dando uma advertência. Wee hun, want zij zijn de weg van Cain opgegaan. Zij zijn voor de verleiding van een Biljamsloon verzweken en door het verzet van een Korach ten onder gegaan. Juist. Que menos, Palmira com, nanta tem gente que também sigue den stap na de Cain. Palmira Deus está advertindo essa ai de não. Wee hun, want zij zijn de weg van Cain opgegaan. Que men Palmira, é característica dat ik koos ons moet resaltar aqui não. Zo zie je weer de karaktereigenschap moet eigenlijk moeten we echt goed opletten. E agora quando nanta sigue stap de Cain, que também sabe que na cai den error de Balaam. Nou, omdat ze dan de voetstappen van Cain zijn gevolgd, zijn ze in de verleiding van de Biljamsloon gevallen. Quem tá Balaam? Balaam estava sa a vontade de Deus, para as coisas para desobedecer a Deus. Okay. Biljam wist. Biljam was een profeet, hè? Juist. Aha. Biljam was een profeet die eigenlijk wist wat God wilde. Hij wilde echt doen wat God hem zei. Maar hij koos om het tegenovergestelde te doen. Que men atrobe desobediência. Ook weer ongehoorzaamheid. Profeta de Deus desobedecendo o que Deus te diz. Een profeet van God, gekozen door God, maar die eigenlijk koos om God eigenlijk te ongehoorzamen. Que bom mira atrobe na dor esse caminho de Cain, tiki nanta cai den error e desobedecer a Deus. Dus wanneer je de weg van Cain volgt, dan val je automatisch in de verleiding van allemaal van die leugenachtige leer. Que mira, dois tipos de gente, Cain e Abel. Dan zie je weer twee typen mensen, Cain en Abel. Cain, assim, dona Deus, lo que é que. Cain heeft God gegeven wat hij maar wilde, wat hij goed vond. Kijk zijn gezicht daar. Na coisa Abel, com rabia, com ódio na sua cara. Sim, Deus abaixo, candela, top gelo. Qual é que você fruta na, minha fruta na sua nuco para aí? Porque de come não. Deus está eerlijk. Juist. Que mira, essa aqui tem problema. De nós awe. Deus está dizendo nós. Essa aqui nós te dizem, não, pero a mim tá bom para mim ser assim aqui. Dus dit is eigenlijk onze probleem tot nu toe. God zegt, dit moet je doen, dit wil ik dat je volgt, dit wil ik dat je zo doet. Maar wij, met onze egoïstische karakter, zeggen van, maar ik vind dit wel beter hoor. Ik vind dit als ik dit doe, of als ik deze tekst zie en ik begrijp het zo, geen probleem. Als ik maar goed blijf doen. Juist. Então esse aí tá é peligro que nós tem awe, door que nós quer assim, nossa vontade, dat is het gevaar dat wij lopen, omdat wij eigenlijk onze eigen wil, onze eigen zin wil krijgen en niet luisteren en bestuderen wat God wil, hoe je moet zijn. Então Deus te separa cabrito foi carne. God onderscheidt ook de schaap van de bok. Sempre Deus está as de conversão de dois. Que bok sutil. Ja, God geeft ook altijd de vergelijking tussen de schaap en de bok. Sabe wat cria animal
Ora bota cria cabrito carne, bota meer diferentie entre dan. Je ziet wanneer deze twee dieren verzorgt, zie je eigenlijk het verschil wanneer je die twee, tussen deze twee. Yes. Je ziet het verschil tussen die twee. Yes. Wat is het verschil? Não estava da cria bese naki. Carne tá manso. Een schaap is heel erg mans. Is heel erg. Cachorro tem den curai, mordenang, bono sames. Ta ora bo salo do mira na morto. Een hond kan zo de kudde binnenkomen en hun allemaal versplinteren. En je zal het niet eens merken omdat ze niet schreeuwen. Pas wanneer je wakker wordt en je ziet mijn schapen zijn dood. Pero cabrito, ou cachorro dentro den curai, me sabe botinho de outro mundo. Dat is wanneer een hond, als je dan bij de bok kijkt, of de geit, wanneer een hond daar binnenkomt, ja, die mag gelijk herrie. En cabrito sempre te busca, tour maneira besta bola figura. En een bok of een geit, die probeert altijd uit de hek te springen. Maneira da mais estranho na te busca passar. Pero apenas het boela waia. Maar een schaap, die amper zoekt hij de weg om te vluchten of uit de hek te springen. Juist. Ja, bom mira sempre eu fazer comparação. Ja. Het is interessant, ja, bom mira. Van karakter. Juist, juist. Ja, anders een beetje wild. Kijk zijn gezicht. Zet die plaatje weer, Stevie. Stevie, welke hoor je? We gaan door. Sim. Palmira, agora vai ter revelação, mas mencionei semana passada. Botar em trobe dois grupos. Deve saber revelação 12 en de revelação 17. Aha. Als je naar de openbaring gaat, je ziet ook twee groepen. De boek van Openbaring praat ook over twee groepen. Openbaring 12 en Openbaring 17. Dat zijn de vrouwen, hè? Juist. Agora, nós sabíamos semana passada over die historia die Smyrna, com Smyrna começar. We hebben vorige keer gezegd hoe Smyrna was begonnen. Na dia 5 de 7 Martin Lutero acaba. Wanneer het jaar 1517, wanneer Martin Lutero de 52 regels. 95 regels heeft eigenlijk gespijkerd op de muur van de katholieke kerk. Juist. Que me inang a começar reforma protestant. Daar zijn de protestante evolutie gekomen. Nossa mira Calvinista, nossa mira we hadden het over de Calvinisten, de Lutheranen, Presbyterian Church. Britannia Church. Que me nossa papa diferente tipo de igreja nang We hebben verschillende van zulke kerken gesproken. No papa rasiredo di manang. Niet eigenlijk om te roddelen over andere kerken. Door linha de historia cosas de den tempo maar ze vallen in de lijn van de geschiedenis, van wat er toen is gebeurd. Ja, op zo'n moment dat Martin Lutero começou a protestar contra o catolicismo. Op het moment dat Martin Lutero is tegen de katholieken ging protesteren, het grupo na a revolucionar e a força. Heeft deze groepen kracht gekregen. Pero na sigue de mesmo stap com a igreja católica. Maar ze zijn eigenlijk in hetzelfde voetstap gelopen als hun moederkerk, de katholieken. Want ze gingen elkaar doden. Juist, na bira uma igreja com o poder spiritual e poder civil de junto. Maar ze hebben hun kerken gebouwd onder een civiele macht en een geestelijke macht. E dat is een grupo também. Er was ook een groep. A reformar de Noord-Amerika. Die ook in Noord-Amerika is gaan zich bevestigen. Para por escapa de persecução a sociedade de católico. Om eigenlijk vanuit de achtervolging. Ja, we hebben een show erbuiten. Interrupção aqui, coletivo. Ja, esse é o live, que é live. Ja, kan je van alles horen. Live ons está. Bom, mira, palavra bem ons para escutar. Mas bom, mira, que coisa bibo. Juist. Anto. Oké, waar hadden we het over? Oh, er waren een groepje ook verhuisd naar Amerika. Juist. Ja. Pero a intenção tá para nós elevar nos pensamento e não a religião, pero a é dois tipos de grupo que Deus te mira. Eigenlijk vandaag willen we duidelijk maken
Denk niet van, oké, religie dat, geloof overtuigen dit, geloof overtuigen dat. Nee, richt jezelf toe naar die twee groepen dat God ziet. Mas no momento que você vai pensar em religião, En op het moment dat je eigenlijk op een religieuze basis gaat, volgens een religie gaat denken, a atitude tá cambia. je houding gaat veranderen. Je gaat in een verdedigingshouding komen. Correto. Paso você vai captar lo que Deus lo que nasce Want je gaat niet opvangen wat God tegen jou wil zeggen, maar je blijft vastklemmen aan wat je men hebt jou geleerd. So mas de 5 anos me acaba com meu pastor assim assim aqui. Want 15 jaar lang heeft mijn predikant mij zo geleerd, dus zo wil ik volgen en zo is het. Pero que Deus está dizendo sua palavra? Maar stel je altijd open om te weten wat God eigenlijk tegen jou wil zeggen in zijn woord. En elke dag leren we. Juist. Als we Ami iets te awe met assim aqui do bai. Nou, dat als Fali zegt, tot de dag van vandaag leert hij ook en ik ook. Ik leer heel veel. Para sombra, nós temos que elevar forte a mentalidade religião e não deve pessoa botar mentalidade religião, você vai defender a maneira as minhas vista, religião, etc. En dan wordt perde lo que Deus quer sabe. Juist, dus je moeten we eigenlijk even ons wegschrappen van het gedachte van het religie. Ik hoor nu bij deze religie, ik hoor bij die religie en deze geloof overtuigen en deze leert. Nee, zet jezelf eigenlijk los van die gedachten. Maak jezelf vrij. En om eerlijk te zijn, vraag God voor een nederig hart om te kunnen zien en ontvangen wat God en de Heilige Geest je wil laten zien. Juist. Want zonder een nederige hart, Fali, Juist. komt het niet binnen. Correcto. Assim na mes. Que men, se acaso você quer dar uma religião, Als je toch wil de naam van een religie omhoog tillen, vai na religião de Cristo Jesus. ga naar de religie van Jezus. Ga naar de getuigenissen van Jezus. Não bota nenhum number. Zet geen naam achter. Cá atrás de Jesus. Loop achter Jezus. Teta-nos amplo. Hij is onze voorbeeld. Se ela vai links, vai links. Als Jezus links is gegaan, ga ook Ela vai rechts, vai rechts. Als Jezus rechts is gegaan, ga ook rechts. Se Jesus está bij links, pastor está bij rechts, onde bota bij. Als Jezus links gaat en je predikant gaat rechts, waar ga jij? Maar tem problema de religião. Pastor bota coe para costumbre de seguir trás de pastor, ninguém Jesus. Dat is het feit van als je dan een predikant volgt of een geloof overtuigen volgt, want je blijft de mens volgen, hè? Je blijft de predikant volgen en op een gegeven moment vergeet je zelf te bestuderen wat de predikant zegt of het waar is. Juist. Que men esta é a passa que o povo de Israel não tem coisa desconhecido. Dat is precies gebeurd met Gods volk. Wat mira que Deus a confia é o povo de Deus para riba a mensagem na outro não que não está querendo Deus. God heeft hun eigenlijk toevertrouwd om de boodschap voor te brengen. Pero na a desviar completamente. Ze zijn zo van de weg gebanen. Basta na mes den doctrina não. Ze zijn zichzelf in een soort leerstijl. Leerstijl. Ah, não sabe dar aula dessa porque pouco dia. Ze zijn zichzelf in een soort leerstelling gevallen die eigenlijk ver weg is van wat ze eigenlijk... Juist. Passou de com nada de mentalidade de religião. Omdat ze eigenlijk in een gedachte van religie zijn binnengestapt. Na começar a botar de regra não para diferente coisas, quando tá quadra mesmo que a Bíblia diz. Ze zijn zoveel regels gezet voor hun eigen om aan te houden die eigenlijk niet klopt met wat de Bijbel zegt. Als dia sábado começa bendição para ele. Zelf over de Sabbat die eigenlijk een gezegende dag moet zijn voor de mens. O povo de Israel aqui a vez ainda botar diferente regra não para over de sábado aqui. Is de volk van God, Israël, zelf de Joden, hè, hebben zoveel regels gezet hoe ze zich moeten houden op de Sabbat. Bij Israël awe lo mira. Te awe não tem regra né. Als je naar Israël gaat, zie je nog steeds dat ze die regels hebben. Want je kan niet, de lift zelf gaat op en neer, hè? Correcto. Zelf de knop van de lift van je hotel mag je niet drukken op Sabbat. Oro bij de hotel,
Que doen 30 dingen elef, na de programma elef ora jabiara noche. Ze programmeren de lift vanaf vrijdagavond. Que me bom prime bel, e me esta para na cada verdieping da para. De lift stopt bij elke verdieping. Esta para ni prime e bel, você o prime bel wat kibra sabe. Zodat je niet eens op de knop drukt, want als je op de knop drukt, heb je de sabbat verbroken. Wauw. Na be si bacana tanto metri ba sabe kibra sabe. Als je bepaalde zoveel aantal kilometers op de sabbat loopt, heb je de sabbat verbroken. Nou, dat is Aqui te echt passe belachelijk. ora dan começa cana, se na que tanto metri não para ei, botar na cama. Para solo baba, sa musi cana mas. Als je toch die aantal kilometer loopt op sabbat, moet je daar blijven slapen totdat de zon ondergaat, omdat je mag niet verder lopen. Que me met dat religião, Dat kuna is heel abuta erg bizar. yen doctrina, yen kostan, riba e palavra de Deus. Dat is de gedachte, religieuze gedachte, dat mensen zetten op standaards, wat mensen zetten eigenlijk op de woord van God, die eigenlijk niet eens kloppen met het woord van God. Essa é uma delícia, dulçura para nós guarda. De sabbat moet eigenlijk een zoetigheid hebben, een lekkerheid hebben om eigenlijk aan te bewaren. É um monumento comemorativo de criação. Jesus. Herdenking. Omdat het een herdenkingsmonument is. Juist, dat is de palavra. Is, Que vem para mira, tá pensei, essa é um gosto para nós, não é um peso. Daarom moet de sabbat eigenlijk een blijdschap hebben. Ja. Ja, espera trobe. Blij maken van wanneer de sabbat komt. Neem een voorbeeld van, je moet 9 dagen per week werken en geen 1 dag heb je rust. Juist. Nou, dat kan toch niet? Sabbat Juist. is een cadeau, mensen. Een Correcto, cadeau. correcto. Que vem para mira, que Kiko, com a mentalidade de religião, tem que nós de área, caminho, que nós não por focus no que Deus te avisa. Dus laat... Que a mentalidade de religião tem que ja, nós. de gedachte, van het religieuze gedachte, breng jezelf in een hoekje. Juist. Caminho para absorver o que está parado de Deus tem a palavra. Waar je eigenlijk jezelf blokkeert om eigenlijk het woord van God te kunnen opnemen in jou en begrijpen wat God hier tegen jou wil zeggen. Het blokkeer je gewoon, dus je ziet het niet. Juist. E pensei, nós temos stap af sali voor die mentalidade aqui. Vader zei het al. Dus je moet afstappen van die gedachte, religieuze gedachte. Want anders zie je niet wat God je wil leren elke dag opnieuw. Je blijft op dezelfde lijn. Juist. Je gaat niet verder. Juist. Que me para mira, talvez se revelação 12, revelação 17. Openbaring 12 en 17. Também te apresentar-nos 2 grupos. Laat ons ook 2 groepen zien. E maar pessoal que está wachten voor de começamento. Voor degenen die ons hebben gevolgd vanaf het begin. Minha passa den essa acaba anterior. Zijn we eigenlijk hierdoor al doorheen gegaan, deze twee vrouwen. Pero toch, me que para que tribo de pessoa tinha que não a é nem para mim ainda, para não compreender é 2 grupos aqui. We willen toch even hierbij stilstaan voor mensen die ons in het begin niet hebben gevolgd. Om toch even te weten waarom we deze naar voren brengen. Maneira não sabia se acaba, mas por ter texto na hora, vamos mirar, ora Job is den profecia muito, Deus está referindo na religião. Zoals we hebben gezegd, de vrouw symboliseert een soort religie of een volk. Agora também sabe que na Revelação 12, versículo 1 e 2. Het zegt hier ook in Openbaring 12 en 2. Señal grande aparecer na cielo. Mulher vestido com solo e com luna balde su pianan e riba sua cabeça corona de 12 estrelas. E estava na estado e ela grita dizendo de dolor de parto e ancha de uma luz. Ik ga even niet, mijn vers wil niet opladen. Even. Openbaring 12. Sim, 1 e 2. Que internet. Sim, internet is een beetje vervelend.
Si que eu também que nada bisa bom claro. Señal grande para ser na cielo, moe. Então, misa quando chega moe, toda. Moe bisti. Nou mensen hier graan in ons midden was ik klaar. En er werd een groot teken in de hemel gezien. Een vrouw met de zon bekleed, met de maan onder haar voeten en een krans van 12 sterren op haar hoofd. En zij was zwanger en schreeuwde in haar weeën en in haar pijn om te baren. Juist. Que men moe bisti com solo luna 12 estrelas que men tem toda luz dan je mundo aqui. Een vrouw met de zon bekleed, met de maan onder haar voeten en de krans van 12 sterren op haar hoofd. Dus alle verlichtingen van de wereld. Não sabe que Deus está luz. Dus we weten dat God licht is. Que men está que tem religião é o pueblo de Deus. Dus dit symboliseert het volk van God. É de 12 estrelas. Deze vrouw heeft 12 sterren. Que pode representar 12 tribunais de Israel. Die eigenlijk de 12 stammen van Israël. E também 12 apóstolos de Pacto Novo. En ook de 12 apostelen van de nieuwe pact. Juist. Que men é mulher aqui representando. Verbond. É religião. É a religião de Deus. Deze vrouw symboliseert de volk van God. Esta mostra fácil de me para traduzir, pero ora bota traduzir para preparar com difícil tá. Bota pensar traduzir, então coisa fácil para você. Bota pensar em fração de segundo. Então vou traduzir que men, mas que mira tradutora hopi avançar mesmo das trocas de minha pessoa é fácil de minha. Que é para mim aqui não. Moe, vestido tudo solo é glória de Deus. Een vrouw die eigenlijk alle verlichting, alle glorie van God heeft. E estava na dolor, estava em estado. En ze was zwanger. Ela grita sendo de dolor de parto e ânsia para dar luz. En schreeuwde in haar weeën en in haar pijn om te baren. Agora nós vamos Efésios 4, versículo 4 e 5. Okay. Esta bisa tem corpo e espírito, mas que você também guarda chamada esperança de você chamada, Senhor, fé, bautismo. Efesiën in het Nederlands is? Efésios. Ja, até aqui. Ja. Efésios 4, 4 e 5. Ja. Eén lichaam en één geest, gelijk gij ook opgeroepen zijt in de ene hoop uw roeping. Eén Heere, één geloof, één doop, één God en Vader van allen, die boven alle en door alle en in alle. Sim, que men, o mire que não, tem quanto corpo? 2 corpo? Hoeveel lichaam? Eén lichaam. Corpo, quanto espírito? Espírito, mas coisa que você guarda em mão, quanto? Esperança de você amada. Één geloof. Senhor, fé, bautismo. Quanto versículo aqui? Eén doop en één God. Imagina que men, mas claro, Deus não botar. Corpo, espírito, de chamada, esperança, Senhor, fé, bautismo. Dus één lichaam, één geest, één Heere, één geloof, één doop, één God, één alle. Que men, Deus is no 2. God is maar één. En je hoort mensen zeggen van, dat ding. Juist. Dios ding. Sim, obviamente não é dizer Deus tem. Agora se de maneira eta bisa. Esse outro banda. Vorm hoe hij het wil. Que man. Hoe jij het wil. Juist. Que para homem era trobe. Que Deus tem Deus tem pueblo, religião, ribe mundo aqui. Que tá seguir su guiança. Dus God heeft één volk hier op aarde die eigenlijk zijn leerstelling volgt. Zijn waarheid volgt. Juist. Eén. Pouco a pouco nós vai botar algum ponto para nós mirar como botar se identificar o grupo aqui. Langzamerhand gaan we al de punten achter elkaar zetten zodat je weet hoe je deze groep mee kan identificeren. Juist. E agora trobe que a mentalidade de religião, wat é o que Deus está pensando nós. Nogmaals, kijk, haal je gedachten, je religieuze gedachten weg en kijk wat God tegen jou gaat zeggen vandaag.
A mim também, me será botar um mana e me compro um dele que Deus que bisa. Ik moest het ook even aan de zijkant zetten om eigenlijk te willen weten, open te stellen dat God mij wil laten zien. E me Wat saco ik moet te enviar weten. não tá fácil. En het is niet makkelijk. Para sombra 20 anos, 15 anos, 10 anos, botem de mesmo sistema aí. Want als je dan 20 jaar, 23 jaar op een bepaling geloofsovertuiging zit, Para me realizar, não, coque. Tá outro, é tão om, difícil. om vandaag achter te komen dat, hé, maar dit is eigenlijk anders van wat ik al die jaren in heb geloofd, is het moeilijk. Dus we begrijpen het wel. Pero Deus passou estimado, é tá bisabo sua vontade. Maar omdat God ook van jou houdt, wil hij jou niet laten gaan zonder de waarheid te weten. Você me tem outro carne, denk outro cura. Daarom zegt Gods woord, ik heb andere schapen in de andere touw. Me tem outro dan denk mi cura, Ik moet ze in mijn touw zetten, trupa e guardador. zodat ze één kudde en één herder zullen Que zijn. man, quizás botem tanto Deus tem vista riba bota PC, ela manda mensagem para você. Daarom, God heeft zeker de oog op jou laten vallen. Daarom is deze boodschap voor jou. É que bo join e cuida de je. Hij wil dat je zijn kudde join en reinigt. Bebira, agora bonta guardador tinta. Este som da guia e trupa aqui, nenhum ende. Niet vergeten, er is één herder, één kudde. Canta, Jesus da guia, não tem quando pastor tem, por Deus tem uma responsabilidade Jezus. especial. Jezus leidt deze kudde. En niet een predikant die een speciale iets wil geven. Ah não, que é bisa, mas Deus a dona pastor tarefa especial dentro sua religião. Oké, dus God heeft in zijn religie de predikanten een speciale tak gegeven. Não com nada bij dicta evangelio, Niet dat hun dat evangelie gaan dicteren. nada simplesmente é linha para seguir que mensagem bem bom. Ze zijn alleen maar eigenlijk om de van de boodschap voor te brengen van boven naar beneden. Que men gewoon quando bisa boceiro, que men tende lo que evangelio da bisa e Is bisa na eigenlijk pueblo. een boodschapper. Dus luister wat God tegen de volk wil zeggen en zeg het door aan de Nada outro. volk. Niks anders. Não tinha autoridade do na pastor of líder para cambiar o que Deus está bisa. Dus er is geen autoriteit aan een predikant om te veranderen wat God aan de wil zeggen. Que men, laga nos focus no que Deus quer bisa nos. Laten we even focussen wat God tegen ons wil zeggen. A mim também definir Aha. religião de revelação de Deus só. Hoe staan we met de tijd, Steven? Você me quer waco, ué? Não hora. Nós estamos para onde estava mesmo. Nós acabamos de revelação de Deus já outra semana. Nós estamos de revelação 17 banda de G para nós mirar a diferença entre nós. Oké, we gaan even openbaring 12 behandelen. En volgende week gaan we openbaring 17 ernaast zetten om de verschil te kunnen zien. E na nossa vista, é sinal grande aparecer na cielo mulher vestir cultura luz no mundo aqui. Oké, de openbaring is in de hemel gekomen met de vrouw die alle verlichting van de wereld zich bekleed was. Pero wat in versículo 3 de revelação 12, Maar als je vers 3 bekijkt, van openbaring 12, outro sinal aparecer. Esta bisa é outro sinal aparecer na cielo e mira dragão grande com 7 cabeças e 10 cachos e riba sua cabeça dan 7 diadema. En er werd een andere teken in de hemel gezien. En zie, een grote rozige draak met 7 koppen en 10 hoorn. En op zijn koppen 7 kronen. Panorama kami passou, promete tá macha coisa macha net assim cultura luz no mundo aqui. Agora coisa cambia. Ja, lijkt wel een film. Science fiction. Fiction. Agora nós vamos ver que dragão aqui tá. Laten we even gaan kijken wie deze draak is. Lá nós vamos ver Revelação 12 mês, versículo 7 e 9, está claro, não sei se. Oké. Eu também sei que não, e estava em guerra de cielo, Miguel e seu anjo lá estava em guerra contra o dragão, e o dragão e seu anjo lá estava em guerra, e não a prevalecer, e não estava em lugar mais para no cielo. E
Mas só pita? Vamos Não falar sei se o que for. mais. E é dragão a guardo tirabou e colebra de antiguidade, quem de guardo chama quem? Diabo e Satanás, quem de ganha inteiro mundo. Ela guardo tirabou ribatera, e su angel na guardo tirabou junto com ele. En kwam oorlog in de hemel. Michael en zijn engelen hadden oorlog te voeren tegen de draak. Ook de draak en zijn engelen voerden oorlog, maar hij kon geen stand houden. En hun plaats werd in de hemel niet meer gevonden. En de grote draak werd op de aarde geworpen, de oude slang, die genaamd werd duivel en de Satan, die de gehele wereld verleidt. Hij werd op de aarde geworpen en zijn engelen met hem. Juist. Quer bom mira quem te dragão no rei, Yasmin? De duivel. Juist. Que men, aqui não, é dragão que aparece, tá diabo que aparece em panorama, e a Ja. daí é coisa tiki. Dus de draak die hier als teken is gekomen in de hemel, is de duivel. E o aqui tá beso, o dragão apareceu aqui o aqui tá beso. Nou, de draak is Versículo wat 4. gaat hij doen? É de beso, o rabo alastra de três partes de estrela de cielo e vai com ele, e atira na ribatera. En zijn staart zwiepte een derde van de sterren des hemels mede en wierp die op aarde. Yes. Wat is dat, Rofali? Juist. Mas eu vou começar que tava tendo, nós estava em guerra do cielo, Miguel se anga contra o dragão, e nós acaba que o diabo acquet terceira parte que é anga lang de cielo e abai com não. Talvez você sabe que não e alastra três partes de estrela de cielo, que é três partes de anga lang que o diabo logra. Dus Gaia. de derde van de sterren des hemels symboliseert de engelen. Juist. Oké. Ela se gibisa, o dragão abai para, aquela seu, delante de Emué, que estava cerca de uma luz, passina com ela de uma luz, e devorar su. En de draak stond voor de vrouw die baren zou, om zodra hij haar kind gebaard had, dit te verslinden. Ja, Zo se mira, erg. vamos a sua intenção. Ja. Que ela para posicionar su mês estrategicamente inang, para assim Emué de uma luz, e devorar, que em outra palavra, e mata eu. Maar de eeuw, net als het lemmen denken aan de vrouw van Jezus. Juist. Nós agora, toch, Herodes, tá é um swag Herodes, Mateus 2:16, não me disse, então ele saiu aqui, Ja. pero nossa história acaba. Die Herodes, hè, Juist. die probeerde Jezus te zoeken en te Juist. doden. Heeft hij alle eigenlijk Hey, bevel uitgebracht om alle mannelijke of de Juist. jongens te doden die in dezelfde dag als Jezus is geboren. Que men para mira que men diabo eta usa gente para voor uit zijn plan. Dus de duivel gebruikt mensen om zijn plan voor te zetten. Tapi sei nós não que é gente op bia, pero nós wa é coisa atrás de gente com o diabo. Dus wij moeten eigenlijk niet altijd de mensen zien, maar moeten zien wie achter de mens zich voordoet. Então nós mira que tem revelação 12, 17, 9 da 8 bisa, no versículo 9, quem está ganha inteiro mundo, mira que diabo está assim. Aha. Eta bisa, Ja. quem está ganha inteiro mundo, que men mira que intenção é tem. Sua intenção não é nada bom. Ja. 7, hè? Sí, pero vou tomar comenta 9, 9 dan? versículo 9. Oké. Nou, en de grote eigenlijk de oude slang, die genaamd wordt duivel en de Satan, die de gehele wereld verleidt. En hij werd op de aarde geworpen met zijn engelen. Juist. Dus hij is daar om de wereld te verleiden. Juist, pensei, nós está hope alerta. Passou é plan, não sai plan acaba de inimigo. Dus we moeten eigenlijk heel erg alert zijn, omdat we weten al wat de plan van de vijand is. Wat pensei, diabo não quer para um estudo boek Revelação. Daarom wil de duivel niet dat we deze boek bestuderen, de boek Openbaring. É lá que manda ainda pensava, não há que boek, dat bira louco. Dus hij stuurt mensen om jou tegen te zeggen van nee, bestudeer die boek niet, want je wordt gek, je begrijpt toch niks. Allemaal tekenen, symbolen. Pastor pensava, não, liga mais com minha irmã, você com aqui, eu vou de brua. Een pastoor kan je zeggen, ja, laat maar gesield, want je gaat het toch niet begrijpen.
Ora chega chega nos wat que de suceder. Die boek is alleen maar wanneer Jezus pas terugkomt. Pero Alles al di com den revelação Deus está revelar e plan de inimigo. Você mira que Deus ele abençoa não é? Omdat in openbaring wordt de plan van de vijand geopenbaard. Nós mira klaar diabo seu plan para Você- ganhar inteiro mundo. We zien hier in openbaring als een klaarlichte dag de plan van de vijand. Tá, pensei que é para nos bij de revelação. Daarom wilt hij niet dat we in de So, openbaring e gaan. den Deus está desmascarar o plan de inimigo. En daar wordt de plan van de vijand eigenlijk ontmaskerd. E tu eu versículo 5, Als je vers 5 kijkt, eu também sabe é moe qual te representar o povo de Deus, a religião, ela dá na luz na you humber. en zij baarden een zoon, een mannelijke wezen, dat alle heidenen zal hoeden met een ijzeren staf. Juist, ela governar toda nação com bara dinheiro e sua guarda corri na Deus e na seu trono. Ja. En wat Sim, ik net que heb men, gelezen. ela dá na luz na quanto you? You. Uno. Ando que tá you Ma. humber. You humber. Ja. Que lo governar toda nação com bara dinheiro, que é o número que não Jesus. Yes. Oké. Que men, agora nós começar a definir de revelação de Deus para nós saber quem está é grupo aqui. Oké. We zijn eigenlijk in openbaring 12, zodat we kunnen onderscheiden en ook de karaktereigenschappen kunnen zien. We zijn nog steeds in die twee groepen. Twee vrouwen, twee religies. Ou aqui é só de, ora é dragão apura mata Jesus que não logra. En kijk nu wat Ora er la is Nancy. gebeurd wanneer de draak Jezus niet kon doodmaken toen hij geboren werd. Ela pura matéria be cruz e diz, yes, mas mata Jesus. Hij probeerde Jezus ook via de kruis te doden. En hij dacht van ja, oh ja, ik heb hem verslagen. Pero que passa? É só ressuscitar. Wat is er gebeurd? Jezus is na 3 dagen Ah, wel. opgestaan. Ela rabia ferozmente. Dus hij is eigenlijk heel erg O boos aqui com geworden. versículo 17, revelação 12 está bisa nós. Kijk wat openbaring 12, 17 tegen ons zegt. E é dragão que está bisa tá furioso riba e moe que moe está representar é religião povo de Deus e a bypass guerra com o resto de seus descendentes não quem está guarda é mandamento não de Deus e tem é testemunho de Jesus Cristo. En de draak werd toornig op de vrouw en ging heen om oorlog te voeren tegen de overigen van haar nageslacht, die de geboden van God bewaren en het getuigenis hebben. Quando está tornig, vamos mira. Toornig op de É vrouw. furioso, mas é bisa de Dus papamento. hij was heel boos op A de sombra. nageslacht. Juist, olha mira, que não lo que se subir na cielo, su plana fracassar, e de assim, well, se não pode sus Als daño, Jezus, ja. metade su yunan daño, e senão metade Deus dolo. Dus als ik Jezus dan niet kan verslaan, dan ga ik achter de nageslachten en de kinderen van God, die eigenlijk, wat hier staat, de 10 geboden van hem bewaren, de getuigenis van Jezus wilde blijven volgen. Al diegenen die Jezus wilde blijven Juist. E volgen. tem coisa super interessante de grupo aqui, vamos mira. Tem coisa de grupo aqui, religião de Deus aqui, é muito Ja, aqui. het is iets heel erg interessant in deze volk van God. E sabe como notar, Yasmin? Tem coisa Ja. sumamente importante. Er is een kenmerk. Juist. Então Hier. pensa que não está guarda é mandamento não de Deus e tem é testemunho de Jesus Cristo. Hier zie je ook dus, hier geeft God ook heel duidelijk aan dat de nageslachten van de vrouw, dus alle nageslachten, dus iedereen die eigenlijk tot nu zijn, die nu leven en God wil volgen, die ware kinderen van God zijn, bewaren zijn geboden. Juist. En hebben de getuigenis van Jezus. Tem ponto mais que nós podemos ressaltar, cara bom. É dragão que é diabo a base guerra contra Emue. Dus Que de men- draak is eigenlijk oorlog gaan voeren tegen de vrouw. Que quando nós tomamos uma teoria, é religião aqui, mas tem uma história de Dus eigenlijk
dan sta je erbij stil. Dat deze gemeente van God moet een geschiedenis hebben van achtervolging. Want de draak bleef deze vrouw achtervolgen. Que men dengue grupo Kubota, Dus vai wak boa história, wak se e tem uma história de awardo persegui. kijk in die groepje of in die geloofovertuigen dat je zit, of die kerk of die geloofovertuigen een geschiedenis heeft van achtervolging. Pason tami tabise, at a Bijbel tabise, Want wij zeggen het niet, de woord zegt pas het. e dragon abai pasigueira com o resto de seu descendiente nan, Omdat de draak ging oorlog voeren tegen de nageslacht. Dus het is niet iets van nu Juist. of iets van toen. Het is tegen de nageslachten juist. van de vrouw. Dus iedereen die in de voetstappen van deze gemeente valt. Juist. Anto outra especifique, a Bíblia de Deus está maravilhoso. E di, kuta guarda, mandamento nan de Deus, e tem e testemunho en ela ceie. En nu werd het echt gespecificeerd, echt bekenmerkt, degene die de 10 geboden bewaren. Que men, e grupo aqui, Revelação 12, no por sinhabu, e 10 mandamento agora clavar na cruz. Dus deze groep kan je niet leren dat de 10 geboden zijn aan het kruis genageld. Mas esse é onde ponto nan de com o diabo te perseguir. Want dit zijn een van de punten waarom de draak of de duivel deze groepering vervolgt. E grupere que são ta halsa e 10 mandamento, Deze groepering is dus degene die eigenlijk de 10 geboden omhoog hijst. no pa medis, no pa salvação, Niet voor het redding, pero pa sombra nos salvar, nós temos que cumprir com o mandamento. omdat wij eigenlijk gered zijn, moeten wij met de 10 geboden gehoorzamen. E 10 mandamento guardo na pa ter nós de caminho de salvação. De 10 geboden is ons gegeven om ons in de weg van de redding te houden. É um espelho diante de nós, Het is eigenlijk een spiegel voor ons. que men lo que é assim, espelho tá mostrar-me como wat- tem wat- algo na minha cara, mas não me tem minha cara da xuxi com algo. Dus eigenlijk de spiegel laat me zien wat in mijn gezicht is. Dus wie ik ben. Juist. Per Ja. espelho é pouquinho. Dus die spiegel kunnen we weghalen. Não, espelho é pouquinho coisa na minha cara. Oh, die spiegel kan het vuil niet weghalen van mijn O huid. que eu faço? Mostrar-me só o que me tem, mostrar-me condição. Wat ik kan doen, is eigenlijk mij laten zien dat er een vuil is op mijn gezicht. Dus dat is wat de 10 geboden doet. Que men é mostrar nos condição. De 10 geboden is net als de wet van God, hè? Ei, correto. Que men, ei, mas falha. Hé, je bent eigenlijk, je bent een zonde getreden. Pero men um Je bent coisa. gefaald. Juist. Que se me tem coisa na minha cara, por exemplo, Dus me net mete als- água, panha para quitar. Dus net als ik een vuil heb op mijn gezicht en ik zie het in de spiegel, ik heb toch een doek nodig om het te kunnen wegvegen. Nossa ordem, desse mandamento mostra nós onde nossa falha com ele. Dus de 10 geboden laat ons precies zien waar we zijn eigenlijk gefaald. E onde nós estamos bij? En waar we naartoe moeten gaan, naar het kruis, naar Jezus. Juist. Ser Cristo Jesus para nos perdonar e liberar de nosso pecado. Bij Jezus, zodat we eigenlijk weer vergeving kunnen krijgen van onze Que zonden. men, é grupo que não porta assim, e desse mandamento ora clavar na cruz. Dus deze groep kan nooit leren dat de 10 geboden niet meer bestaan of ze zijn aan het kruis gesnageld met Jezus. Juist. Que men is duidelijk, Dus hoor. dat betekent dat je dan gewoon het wegveegt van ze tellen niet meer. Juist. Kan niet. E tem coisa mais, a parte que está desse mandamento, En nog iets, tem o Behalve- testemunho de Jesus Cristo. behalve dat ze eigenlijk de 10 geboden behouden, hebben ze ook de getuigenissen van Jezus. Agora, nós vamos que está o testemunho de Jesus, Revelação. Net wil ik je vragen, Rofali, want het getuigenis hebben we al iedereen gelooft in Jezus, toch? Juist. Agora, Wat nós is vamos. anders hier? Ja, dan sua Bijbel que te diz, Revelação 19, versículo 10. Openbaring 19 vers 10 zegt, Esta bisa ginang, e me atira mi culpa bom na su pia pa adore, ela bisami, não há se mita co-servidor dibo e dibo ainda não tem o testemunho de Jesus, adorar a Deus. Ou para que o testemunho de Jesus tá espírito de profecia. o
Wie is die ik hier in deze tekst? Ja. En ik werp mij neder voor zijn voeten om hem te aanbidden. Over wie heeft dit hier? Aqui nanta Juan. Juan, oké. In gedachten. Juan neder zeg. Ik werp mij neder voor de voeten om hem te aanbidden. Maar hij zeide tot mij, doe dit niet. Ik ben een medeknecht. Want Juan doet dit via de engel, hè? De engel die de boodschap bracht. Que men si angela Ja. ela Juist. ela tira sukura body dan die angel. Juist. Doe dit niet. Ik ben een medeknecht van u en uw broederen, die het getuigenis van Jezus hebben. Aanbid God. Want het getuigenis van Jezus is de geest der profetie. Oh, mira, Bijbel clare que men het testimonio de Jesus. Dus de getuigenis is niet alleen zeggen van ja, ik geloof in Jezus en ik weet wat Juist, zijn verhalen. juist. Nee, het Eta- heeft de geest juist. van profetie. En wat is de geest Que van men profetie? si espírito de profecia e groupering aqui, grupo aqui, Mhm. tem ta halsa e profecia nan de Dios. Dus deze groepering, zie je dat ze de profetie van God ook omhoog haalt. Nanta studia e book de Revelation, Daniel, ture book dan profetico. Ze studeren al de profetische boeken die in de Bijbel staan en begrijpen. Nota pa sombra nantins mas sabedoria que tu rende. Niet omdat hun de meer wijsheid hebben dan wie dan ook, maar omdat het hun is gegeven. Juist. Dios a dona e pueblo a que regala como señal para poder reconocer que ta nanta su movimento, nanta su grupo. Dit is een gave, of een gave, dat God hun deze volk heeft gegeven, als een soort verbond of een signaal, dat je een teken eigenlijk dat je weet, dit is de volk van God. Juist. Que mijn grupo aqui tá grupo que por não tem dom de profecia. Dus deze groep heeft het gave van profetie. Que por explica e book na Revelation que Daniel conecta na outro 30 sali. Die eigenlijk het boek van Daniel en al die profetische boeken klakkeloos kan eigenlijk uitleggen. Juist. Que men en dan ja, nós temos duas bases cá. Daar zien we aan, we hebben twee basen en we moeten gaan afsluiten. Of Sim, estão bij sluit af. Eta bom man sluit af aqui não. Pa banha é base, que é base tá, bisa baina é lei testemunho. Agora de nossa bisa basis is, ga naar de wet. ban chame no. Pa pegar minha candela Ga aqui. naar de 10 geboden en een getuigenis. Dus de 10 geboden, alle 10. En niet 1 of 2, alle 10. En de getuigenis is gewoon de geest der profetie. Ok. Mita hope contento. Me sabe Ja. Yasmin, me querer também. Ja, ik ben ook Depois- weer blij. Depois da 13 é mensagem aqui, eu quero que bisa algo Yasmin. Ja, we hadden onze hoe zeg je dat? We hebben wat opgegrade in ons systeem en jullie kunnen bellen. Dus we willen even een kleine ruimte overhouden nu. Om als jullie wat vragen hebben, kunnen jullie gelijk naar ons toe bellen. En krijg je gelijk het antwoord. En de nummer? Op welke nummer zouden ze kunnen bellen? Oh ja? Oh ja, jullie kunnen bellen op het nummer 511 80 23. Ik herhaal 511 80 23. Wat wou je nog zeggen? Zie, Olivi? Ja, Zie. dat is als vragen zijn. Als er geen vragen zijn, gaan we zo afsluiten. Vader, wou je nog met iets afsluiten? Nee toch? Não, eta mapa é suficiente awe. Aha. Ik wil eens kopen. Permite que esta hope importante para nós abutar isso aqui. Duidelijk. E ponto tá. Sali fortemente da religião, para vocês trova nós de compreender a escritura maneira Deus da bisa. Para sombra para trabalhar o que pastor assim, o que quem de tabisa, o que en tabisa, tá na banda. Oké, het belangrijkste is dat je niet, willen we eigenlijk achterlaten bij jullie, is ga uit de gedachte van het religieuze gedachte, wat ik altijd heb geleerd, wat ze mij hebben aangeleerd, maar focus, maak jezelf clean en open
om te zien wat God tegen jou wil zeggen. Analyseer, toets alles wat wij zeggen. We zeggen niet dat je ons moet geloven. Toets het. Ga naar elke tekst dat we vandaag hebben voorgebracht. Lees het 1 keer, 2 keer, 3 keer. Maak jezelf leeg. Geef jezelf een nederige hart. Vraag God voor een nederige hart. Zodat de Heilige Geest kan laten om jou te zien en onderwijzen wat God tegen jou wil laten zien. Je redding niet kwijtraakt. Ok. E agora nós estamos finalizar. Nós estamos terminando a palavra de oração. Ok. Se tem pergunta para mim está essa oração, por lá guerra nos muralha de página de Facebook. Então nós podemos tomar nota de pergunta e nós podemos contestar isso aí, gostosamente guiar do Espírito Santo. E Deus bendiga você, nós temos a palavra de oração. O Senhor, ao tarde, me mais nós agradecemos para o amor e misericórdia que você tem para com ele. Cada Deus que você mostra nos, demos palavra, boa vontade, e vai mostrar nos 2 grupos. Basta ali mostrar nos Caim com Abel, vai mostrar nos esse tipo de característica de cada um. Caim, Senhor, as coisas para sua mesma vontade, mas Abel as coisas para sua boa vontade. Tá Deus ajuda nós para nossas coisas, Senhor, nós podemos escolher conscientemente para tal maneira Abel, que se obedecer de maneira Abel teria que ir. Mas uma aceita nos é garantia de salvação. Obediência na boa palavra, aceita o que nós temos que fazer e cumprir com ele. Queda conosco, é isso de dia, bendição a cada pessoa que escuta a mensagem aqui, lá que se minha acabou de plantar, Senhor, para lugar para por viva, Senhor, e crescer e virar forte. Queda conosco, é isso de tarde, aqui na sua oração, pedimento para nós digno, em nome de Jesus Cristo, nosso Senhor. Amen. En ik hoop jullie weer volgende week te zien. Dag. Ja. Spannend, spannend, spannend.